En dan doen we wel mooi als Jermen zo heen en dan ben we een soort warm. Wat een domme TikTok. Let's go! Hier is niemand. Nee, hier is echt helemaal niemand. Of misschien zit er iemand in het tekst. Nou, ik denk het net, want dit is gewoon politie ervoor. Dus zit ik echt in de middle of nowhere om dit nou te doen, hè? Maar mooi, we pas verder niet als nee. Nee, dat is net wie. We mij net de punten inzenden voordat we dat hier hebben. Oké. Hoi. Nog wel wat vragen? Nee. Oh, nou, we wouden vragen of u een filmpje met ons op wil nemen. Oké, helaas, dan gaan we verder zoeken. Ja, doet u het maar. Dat is goed. Goeie reis. Zullen we dan eerst hier rijden? Ja. Lau, ik ben weer mensen die dat misschien wel rollen. Oké. Mag ik u wat vragen? Oh. Deze mooi eerst dat we van me oproepen. Oh, die manier is er ook. Die is dichterbij. Maar ik doe die, ze is niet. Sorry. Ik wil eigenlijk vragen of we met u een TikTok-filmpje mogen opnemen. Ja. Nee, gaan we niet doen. Nee? Oké. Niet erg. Wel. Dat is nou jammer. Over mij met Ben op wacht. je ziekie. Ja, Ben. Kreeg hij van wat hij zo mooi vindt. Dan zei ze gewoon, dan is een man en die zei gewoon maar bij jou even lichtelijk interviewen. Voor een... Of als heer. Wat doe je? Oh, dat is wel leuk. Wat doe je? Wat doe je op dit moment? Nee, maar die Of jongen... die meneer daar in de tuin. Nee, maar dat is net een tuin, dat is een begraafplaats. Kijk, die zit net in een tuin, dat is een begraafplaats. Wat is dat? Oh, dat kind. Nou, dat was er even Sjen. Een paar vragen stellen voor om een brief van? Ja, voor mij wel. Ja? Twee vragen. Ja? Voor mij. Yes. We hebben... Ja, we zijn hier in Slittens en we zijn hier met brugwachter. Nou, wat is zo leuk om brugwachter te zijn? Ja, wat is er leuk hoor. Ja. Je komt hier echt wat rust. Ja. Ja, het hele seizoen heeft je op zijn heet. Ja. Het is niet 30 boot met een dag. Wat was het als het geen boter is? Als er niks is, nou ja, het hakje om te halen. En, ja, dan wordt het op internet zien. Oké. En ja, dat is heel duidelijk, want het hakje zit nog. En ik de brei onderhoud niet. Natuurlijk, ja, dat is ook heel belangrijk. Nou, dat is het denk ik wel. Ja? Ja. Stappen! Yo! Wil hier van jullie een vet snelle TikTok moois maatje? Wil hier van jullie even filmen? Ja, ik doe de macarena. Ik ga niet op TikTok. Ja, mag ik ook meedoen? Ja, film maar je drie guys. Ik wil wel filmen, want ik doe toch niet mee. Ja, leuk ja. Ja, jongens. Zal ik hem beginnen met afstellen en dan Stap die vanzelf. Het allermooiste, hè? Goed stillen. Hoe komt dit? Yo, kom goed. Hey, hoi. Maar we hebben dus nu die TikTok, dus nu kennen we weer punten. Ja, en we hebben Samen. een goeie TikTok, Ja. want hij is echt superleuk. Superleuk. Op naar de punt. Is dit iets moois? Ja, want dit zijn de kampioenen van Kees. Oh. Dat is wel heel erg mooi, toch? Mooi, start de TikTok. Wij zijn nou in een blak en we hebben dit boert hier. Maar de vraag is, waar zit het boert van de kaasviering onder Rus? Waar zit die? Ik heb geen idee. Is dat het? Nee, ik net. Ik zou zeggen, zet het in de comments. Trekker. Ben je op Jurt? Jawert. Jurt. Oké. Jurt. Kom mee. Dat is maar heel iets waarom je dit. Ja. Wat is dit dan? Ja, het is Squallen. squallen. Bingo. Squallen dan? Dolle. Hij durft. Nou, de pikkeloer. De pikkeloer. Zeg ik ook van, dan zou ik gewoon zeggen, maar een beetje loeren, weet je wel? Het is te loeren. Nee, maak een hartje. Oh, wat kind. 3, 2, 1. Oh, wat een lief hartje. Maar wat is er te loeren?
Bingo. Bingo, hebben hem. Ja, we gaan trouw. Tra. Wij gaan onze tactiek, Flori. Ja. Want wij merken dat de plakken net meer in deze buurt binnen. Dus En wij moeten naar Buitenpost. naar Boetenpost. Dat is een aardig tippeltje. Maar ja, Maar- we zitten in een auto. Ja, daarom. Dus 40 minuten erin. Maar het voordeel, we komen langs Burgum. En in Burgum hebben we ekpunten. Gaan we naar Burgum? Zullen we rennen? Naar Buitenpost wordt gestart. Nee. Nee. En ja, Zo hé, dit weer een oin. Wist je waar ik ben? geweldig. In één keer. Heel goed, Gijske. En door. We hebben geen tijd om te spelen. Nee, we moeten terug, we moeten terug, we moeten terug. We hebben Yesterday 20. Nou pas. Jeetje, dat duurt ook lang. We hebben die TikTok. Maar wij zijn al 10 minuten voort. Ja. Lekker man. Lekker man. We gaan naar Burgum. Burgum. Ja, Burgum. Burgum. Oké, dus we moeten even iets vinden. Om hun echt even te saboteren, want zij pakken nou alle dwarpen die wij pakken moeten. En zij zijn nou haast bij Drachten. Wat? Nou ja, daar rieden zij nou ik in en wij wil ik naar Drachten. En ja, Wat bloeit er nog oren qua sabotage dingen die we nou ja, net echt iets heel ergs, want echt dingen zoals, ja, misschien vermijdt de snelweg. Maar ik weet net of zij dat per se nodig hebben, dus de sneldiek. Nee, dat weet ik niet. Vaart hun locaties. Wij wel. Dus als wij, denk ik. Dit is wel even een dingetje, want we rieden allebei dezelfde kant op. En we moeten er eigenlijk voor zorgen dat hun een beetje achterin. Maar het wordt natuurlijk als in een geval van, als wij bij dorp A binnen en hun bij dorp B, dan gaan, en dan slaan wij dorp B oer en gaan wij naar C. Ja, kat en muis. Ja, beetje wat. Dus we moeten Maar zij zit nu op een sneldiek richting Lauwert. snel dik. Ja. Dan moeten we er misschien op gokken dat hun die lietse dwarpjes om Lauwert in de doggen. En dan moeten wij zo snel mogelijk echt richting Drachten. We binnen bijna in Burgum, maar... Ik weet niet of je dit cliché... Gijske, die ben wij. En ze zitten vlakbij ons. Ja, zij zit nu in Burgum. Dus wij moeten nu kiezen. Of naar op Burgum of onder Burgum. Weet ik zo dat zin in? En in het eerste van Friesland is alles nog open. Dus het wordt echt een street. Stay tuned. Ik denk dat we eronder richting Drachten gaan. En dan dus richting Sumar. Wat wij daar ik net gewoon in hebben. Want daar hebben we wel heel veel van die liedjes dwarpen die niet hebben. Daar zie je dat. Daar, even kijken. Ja, hier. Op dat stoepje. Oh ja. Dit stoepje. Of, Dat gaan, ik doe wel even een nette zof. Ja, zo is het even zin. Ik denk, wij Martijn, wist goed in, welke sport wist goed in? Dat is veel jeppen. Wil je hebben? Zeg maar eens. Ja. Ja, dan doe ik het even zo. Hey Martijn, waar bist er goed in? Veel jeppen. Dit schijnt. Wauw. Wauw, prachtig. Waar is dit? Ze zijn letterlijk op dezelfde snelweg als wij. Bij wij wie? Oh, ja, maar dan moeten we nou naar de post. Post. En dan kloostertillen. Het is het street van het eerste. Street van het eerste. Oké, snel welk challenge jou dit? Dus kijk, hebben we bestuurder en bijrijder verwisseling van plak. Ja? Vermijd de sneldiek. Eindig 30 minuten lang die zin mooi wordt chill. Achterhaal een beetje. Oh ja, dat Zij zijn in Burgum, dus daar vinden ze sowieso wel een feitje. Oh. Maar ze zijn in het midden van Burgum, dus zij vinden geen kono. Dus ik heb wel even een omwisseling van wie er riet. Oké, ja, dat is goed. Street. Van het eerste. Want ze zijn al achter uur zon. Ja. En ik heb zo'n idee dat wij gewoon alle sneldik moeten gooien. Dus in Jelle wordt net op een sneldik. Ja, want zo winnen we de street. Van het De eerste. street van de eerste. Street Van het van eerste. de eerste. En ik maar pissen. Oh, ze gaan naar Drachten. De Drachten. Ze gaan naar Drachten. En dan? Dus ja, ze zijn in Drachten. Ze gaan richting Maar Drachten is maar 4. Ja, daarom. Dus dan wordt het voor hun geen sneldikje meer. Nee, dan is het clear. Uit Drachten is dat heel moeilijk. Hi. Wij hebben een plakje voor je, hè? Je hebt challenges, je hebt een jaar verloren net als net snel ik maar. Oké. Je bent omwisseling van Rieden. Helemaal goed. Oké, top. Mooi.
Succes! Hey, succes! Joejoe! Maar wij zijn nou in de tikken, dus wij kunnen ook perfect even een Ja, we doen geen TikTokje TikTok. Yo! En lekker share! Alsjeblieft, we elke keer wisselen. Makje! Makje, door. Makje! Ik denk dat er een krek wat voor staat Ja? eigenlijk. Ja, heel stom saai wel. Nee, ik denk dat wij voor. Ja? Ja.